Lamme Dijkstra van de BBB Noord-Est-Friesland. Daar zitten we. Ja, hartstikke mooi. Van 0 naar 2 is toch magnifiek. En Nijkommer, hoe is dit gaan, denk je? Ik denk, we gaan een enorm goede campagne voert. Namens mijn team, alle teammeisjes ontiegelijk goed. Medewerking van het hoofdkantoor. De campagneteam, hele grote cursusdagen van de Vorendien. Weekend Fotwest, perfect. En ik ben ontiegelijk blij met deze. En ik denk zelfs, als ik een beetje eerlijk ben, dat het best wel een rest erbij komen kan. Dat het 3 wordt. Ja, maar 12, 3 jaar het aantal stemmen, deze verdeling, ja, dat kan altijd nog inzet schelen. Maar in elk geval, je komt erin. Ik kom erin en dan zullen we ook alles aan datgene wat we beloofd hebben onder kiezers, om dat ook weer te maken. Coalitie of oppositie? Ik zou zeggen dat het door rechts gaat, willen we graag mee in de coalitie. En gaat het door links dan in de oppositie. Nou, ik denk dat ik nou het uitslag zag, dan is degene die het meest won hebben, is de rechts. Dus dan zou inderdaad het heel verstandig zijn om met door rechts te gaan. En als je dan zegt, wat is het eerste wat je aanpakken gaat in Noord-Est-Friesland? Oh, dat is een hele goede vraag. Nee, dat mag je morgen vragen. Nee, ik denk, wat we eerst willen is poort naar begroen, oftewel realisme. Geen grote precieze objecten. Eerst zien, wat zijn verse afspraken we hebben over houden moeten. Waar is het speelveld, om zo maar te zeggen. En wat kunnen we daarin betekenen? Dus datgene van wat inderdaad wat we de kiezer beloofd hebben. Dat is onderhoud van de wegen. Dat is inderdaad, geen AZC, geen statushouder opvangen, maar woningbouw. Woningbouw is hier van de hutste en belangrijkste dingen in onze stad. En dan inderdaad zorgje waar het kan. En dat kan in de stad, kan in het dorp, maar wel inderdaad mee behoud van praten met de mensen. Dus dat het draagvlak is voor alles. Dat is een belangrijk punt.